Eerst iets anders. Plezante premies. You make us cute. Ze blijven maar binnenkomen, de toffe ideeën en de projecten voor de plezante premies. In onze jury Anne Lemmens, Veronique Leijsen, Hans Bourlon en elke dag 3 andere luisteraars. Vandaag zijn dat Gilles Joke, die nog steeds niet bevallen is, hoewel volgende week uitgerekend. Oef. En Tatjana en ook Hans Bourlon. Jullie zijn eruit, jullie hebben beslist wie de plezante premie vandaag krijgt. Klopt, we zijn er helemaal uit. Oké, goed. Dan overlopen we de 3 ideeën nog eens. Dit is het idee van Roel. Hallo, ik ben Roel Elsen vanuit Wilselen. Mijn project is een cinemabox. Hier had ik graag een premie van €4.000 voor. Mijn project houdt in dat we een cinemabox in het centrum van Leuven plaatsen, waar dat studenten op een aangename en gezellige manier in een trendy container terug voordelig naar de film kunnen gaan. Dit is waar Tess graag een plezante premie voor wil. Hallo, ik ben Tess. Ik kom uit Merelbeek en samen met 3 vriendinnen willen wij graag €7.500 om te starten. Ons project houdt dus in om pediatrische thuisverpleging te starten, omdat kinderen in thuissituatie specifieke zorgen nodig hebben. En wij merken dat hieraan een tekort is en dat willen wij aanpakken. En het derde en laatste idee voor vandaag is dat van Jens. Hallo, ik ben Jens van Lier uit Laken. En ik heb €7.000 nodig om samen met mijn vriendin een merk van wielerkleding op te starten. Met als naam Road Ahead Cycling. Het is geen gewoon merk, maar we gaan met handgeschilderde designs werken. En zo creëren we een uniek concept van mooie en originele truitjes voor mannen en voor vrouwen. Het zweet parelt op de voorhoofden van elk van deze 3 mensen. Zeker omdat ze nog aan het nabibberen zijn. Hans Bourlon heeft ze daarnet gebeld samen met de andere juryleden. En je hebt ze serieus op de rooster gelegd, zei je daarnet. Absoluut, absoluut. We hebben ze doen zweten. Oké. Ze hangen ook alle 3 aan de lijn. Dat klopt. Want er kan maar 1 de winnaar zijn natuurlijk. Klopt, en de winnaar wint omdat hij goed voorbereid is. Omdat het concept nog niet bestaat. Omdat er vraag naar is. Omdat ze er al 1 jaar mee bezig zijn. En omdat ze een hart voor kinderen hebben. Thuisverpleging voor kinderen. Tess Besbast wint €7.500. Een enorm plezante premie. En ze zijn er duidelijk niet goed van. Goedenavond, Tess. Hallo. Hey. Ben je aan het bibberen over heel je lichaam op dit moment? Ja. Oh. Ja, het is een fantastisch project natuurlijk. Je hebt de jury gecharmeerd. En je hebt het fysiek, maar vooral mentaal overleefd, dat telefoongesprek van daarnet. Ja, ik heb het overleefd. Ah, oké. Dat is goed, dat is goed. Wanneer wil je er concreet aan beginnen? Wat is nu het plan, Tess? Wij willen eigenlijk volgend jaar nog specialiseren, dus een jaartje. Maar daarvoor moeten we enkel de donderdag naar school, waardoor dat we het eigenlijk volgend jaar al willen starten met realiseren. Oké. We hadden ook nog een suggestie van onze jury voor een eventuele naam voor het Ja, we hadden eigenlijk nog project. een kleine opmerking. Hè. De naam Thuisverpleging voor Kinderen is een beetje saai. We weten dat u uw bedrijf nog moet oprichten. Dus wij dachten bijvoorbeeld In de Watten. Of Troetel als naam. Hè. Ah, ja. Maar ik wil u toch wel even zeggen dat toen wij met Studio 100 zijn begonnen, toen zaten Gert Verhulst en ik in de wagen op weg naar de notaris. We hadden geen naam. Nee! Hè. En toen dachten wij, ja, Studio -2, dat is niet zo leuk. Misschien moeten we Studio 100 doen. Hè. Zo is het. Van waar kwam die 100 dan ineens? Ja, dat is een mooi rond getal en dat is positief. Hè. Dus, maar laat je niet verrassen in de wagen op weg naar de notaris. Dus denk er goed over na. Denk er eens goed over na. Een bekend verhaal, dat wist ik helemaal niet. Ik heb altijd gedacht dat van Samson Gert kwam, maar nu ik het zo bedenk, dat was 101, dus dat slaat nergens op. Dommerik. Echt 100, Studio 100 en dat was gewoon... Maar je kan dus nog altijd niet uitleggen van waar het komt. Het is de waarheid, niets dan de waarheid. Dus het slaat echt nergens op eigenlijk. Nee. Het staat nergens voor, het is gewoon... Goed, oké, laat dus je niet Tess, verrassen. ja, zorg dat je dat niet voor hebt. Hè? Heel erg cool. Dorothee Douwe zal zo meteen aan jou die plezante premie komen geven. Ze heeft er heel erg veel zin in. Waar moet ze naartoe? Naar Gent. Allee, in de buurt van Gent. Oh, gezellig. Vrijwijs, hè. Vrijwijs. Uw vlakken. Hey, Ik ga me daar helemaal thuis voelen, Tess. Ja, sowieso. Een dikke proficiat, dames. Ik zou zeggen, doe er een open. Dorothee gaat ook nog een flesje meenemen. Het wordt zeer gezellig allemaal. Jullie hebben het meer dan verdiend. Maak er een fijne avond van. Dag. Dank u wel, dag. Winnaar of niet?